Nou, de ministerraad heeft gesproken over de aanwijzing die was voorgesteld door het College voor Financieel Toezicht voor Aruba. En de Rijksministerraad heeft besloten om die aanwijzing niet te geven. En dat komt vooral omdat Aruba in de afgelopen tijd de begroting voor 2022 heeft aangepast. Waardoor die gewoon weer aan de vereisten voldoet. En dat is natuurlijk heel goed en verheugend. Daarom hoefden we die aanwijzing ook niet te geven. Maar ik denk dat het heel belangrijk ook is dat dat natuurlijk helpt. Omdat wat het college beoogt is natuurlijk vooral ook te zorgen dat de staatsfinanciën op orde komen. En dat is natuurlijk voor iedereen, alle inwoners van Aruba van groot belang. Want ja, als je te veel schulden hebt, dan heb je geen mogelijkheden om te investeren in onderwijs of in het aanpakken van armoede of gezondheidszorg. Sowieso aan de orde is dat het College Financieel Toezicht geeft adviezen en geeft aanwijzingen en ideeën over hoe je de begroting kunt verbeteren. Dus wat je als land kunt doen om de financiën van het land te verbeteren. Dat kan zijn door bijvoorbeeld meer inkomsten te krijgen, de belastingen beter te innen of te verhogen, door te bezuinigen op het overheidsapparaat. Nou, dat soort aanwijzingen zijn nog steeds natuurlijk heel erg belangrijk. Want nogmaals, als je wil zorgen dat je niet alleen maar dit jaar voldoet aan de vereisten, die overigens lager zijn dan andere jaren vanwege het feit dat er de coronapandemie was. Volgend jaar moet er weer een overschot op de begroting zijn. Om dat te realiseren is het denk ik heel verstandig voor Aruba om goed te kijken naar die adviezen van het CAFD. Want die kunnen het land helpen om die begrotingstekorten ook te voorkomen en te zorgen dat er een overschot is. Contento. In maneira ma visa sempre met kerbo stato pinang tambe full fase por me que saque. Ma visa que non sta queda sempre positivo. Tem diferença de opinião, pero está normal. E staatssecretaris Van Heuvelen a dona ruimte. E nós está aí que é necessário também para nós explicar outro a diferença, né? E essa é a hora assim. Me estou contente com a compreensão aí. E ook na nervos do staatssecretaris Bisco Rijksministerraad a toma de decisão com nota de aanwijzing. Isso é um hobby bom. Nós seguimos verder. Ele bisa nós trabalhar para 2023. A meta van overtuig, meta convencer que nós trabalhar logo esse também, pessoal, meta quer você turca seguir desenvolvimento de Aruba, de que men te lasto lá nos ponde lasto 5 anos. Vou pôr com Aruba. Ora nós estamos em 2027 com débito grande, nós logramos bem com surplus na 2020 per a pandemia, a 13 com tem débito grande, o que está secretário esta parte de débito, me compreendemos, nós precisamos ter placa de Holanda para sobreviver bem, não está nós só, o país do mundo. Pero ponto da hobby importante para toda a gente saber. E assim me quer convencer também, com país na Aruba, com a bij plat door de pandemie, a terceira via tanto milhões de Holanda, nós baja 1028 milhões, tem quase praticamente 2 anos para 3 anos, para quase nada, para 25 milhões. Para todo aquele esforço grande que a Aruba faz, então um trabalho imenso, e me quero que nós saia também, e pensei nós estamos agradecidos também pela compreensão aí, e sempre nós queremos trabalhar junto, e se demonstrar também que a Aruba está madurar e como país madurar democraticamente nós trabalhamos duro para se Aruba de lá.